Nou heeft die automonteur gisteren aan mijn carburateur aan de stationair zitten pielen. Dus nu wou ik net starten en ik wou wegrijden en dan slaat hij af en dan wil hij niet meer pakken. Ik heb de choke uit. Oh, waarom wil hij nou niet starten? Even kijken of ik een beetje makkelijk bij die carburateur kom. Hij zit daaronder. Gelukkig dat ik gisteren zo goed heb opgelet. Nou, ik ben al lang blij dat ik dit niet in de stromende regen hoef te doen of zo. Oké, dus rechts zou in principe dicht zijn en links een beetje open. Choke aan. Het ruikt heel erg naar benzine. Hieronder deed hij iets voor die benzine. Oké, nog een keer proberen. Anders draai ik hem helemaal de andere kant op. Hij leek het al iets beter te willen doen, dus ik ga hem nog een beetje aandraaien. Ik krijg wel benzine, want ik ruik benzine. Ik heb echt het idee dat hij meer benzine moet krijgen. Dat hij niet goed staat afgesteld voor koud. Maar ja, ik heb nog nooit echt zo aan die stelschroefjes gezeten. Nou, ik heb een beetje met carburetor zitten spelen, maar ja, ik heb ook niet echt het idee wat ik aan het doen ben. Dus het lijkt me ook niet heel verstandig. Dus ik ben even naar binnen gelopen in het hotel. En de meneer heeft even iemand gebeld. Hij zegt, ja, hier is geen garage in de buurt. Maar hij heeft even iemand gebeld. Dus er komt zo iemand hierheen. En dan kijken of we elkaar verstaanbaar kunnen maken. Maar ja, hij moet gewoon naar de auto luisteren. Ik hoop dat hij erachter komt. Nou, ze komen hier. Lopen op partij dat gas te rukken. Tenías que ir al aire. El aire. Ja? Y se ahoga. Se ahoga. Mucha gasolina. Sí, sí. Mucho gasolina, poquear. Esto, mira. Sí, sí. Esto dentro. No posso abrir? Si hay mucho frío, Ah. sí. Si no, intenta sin él. Eu tinha muito gasolina. Mucha gasolina. Ah. Da marcha otra vez. Sí. 1, 2, 3. Sí. Stop. Acha que tá bom? Sí. Estaba encharcado de gasolina. Sim. Ahogado. Ja. Você puxou aqui para tirar a gasolina, foi? Como tirou a gasolina? No, no tiro gasolina. No ha tirado gasolina. no puede Al puxar tener agora. eso, entra mucha gasolina, mucha, Ja, y no puede, se llena. Ja. Y no puede. Da marcha otra vez. Eu vou para Holanda. Vas para Holanda. Pois? Ok. Muito obrigada pela ajuda. Tá picada. Mucho, ¿no? Ahí mejor.
Então, 10 euro. Quanto deu? Alberto. Snel weg voordat er weer wat is. Ik had de show niet zo ver open moeten doen. Blijkbaar nu met die nieuwe afstelling van de carburateur. Alle vrachtwagens zijn er klaar mee. Inhalen geblazen. Even de ogen ontspannen. Wauw, helemaal goed. Daar is niks mis mee. Helemaal vol. Ik zie ook geen lekkage onder de auto. Dus dat is fijn. Alleen lekt hij dus nu hier olie bij de versnellingsbak. Dat wil ik even aan laten draaien in Burgos. En ik ben lekker in middle of nowhere in een tankstation in Spanje. Heerlijk. Of nou heerlijk, ik hou eigenlijk helemaal niet zo van die middle of nowhere in Spanje. Ik hoop er snel uit te zijn. Ik was even in Burgos gestopt omdat hij bij de versnellingsbak reservoir de olie druppelde. En ik dacht, dat moet ik wel even aandraaien. En toen stond ik bij die garage, super aardig gelijk even aangedraaid. Natuurlijk weer 5 minuten voor lunch. Want hier in Spanje is het van 2 tot 4 lunch. Het is nu 2 uur. En dan sta ik bij die garage, begint die ventilator weer. Oh my god. Dus, nou ja. Ik weet niet, ik heb gewoon even nieuwe dingen gehaald. Dat als die doorbrandt, dat ik dat weer kan fixen. Die garage meneer zegt, als hij geluid maakt is het goed, dan doet hij het. Klopt. Ja, goedemiddag met Morgane Marcus. Hoi, ik ben vanuit Portugal naar Nederland aan het rijden met een Fiat Panda 4x4. ja, maar ik heb een beetje last van de ventilator. Die is een beetje aan het opgeven, zeg maar. De ventilator voor de radiator, weet je wel. En ik dacht, kan jij eens kijken of jij aan een andere kan komen? Een andere ventilator. De gebruikte kan ook kapot zijn, toch? En liever een nieuwe eigenlijk. Oké, super, dank je. Yo, hoi. Nou, het was weer een beetje leuk. Hij rijdt lekker, hij wordt niet warm. Ik ben lekker onderweg, gewoon kilometers maken nu. En in Bordeaux aankomen. Dus ja, zo gaat hij goed. Ik had mijn ruit wel even schoon kunnen maken. Wat een gore trap, joh. Nou jongen, als dat stilstaat dan merk ik pas hoe doof ik ben. Echt. Een lawaai. En het schiet ook totaal niet op die kilometers. Ik heb echt het idee dat ik er niet 2 keer zo lang over doe, maar 3 keer zo lang. Het is gewoon ook heel, het is gewoon spannend en ja, en het is ook, dus daardoor is het een soort van hard werken ook. En ja, ben ik gewoon sneller moe. Maar dat is niet erg. Ik neem de tijd. En ik ben nu volgens mij 130 kilometer heb ik gereden. En ik heb echt zoiets van even chillen hoor. Ik rij hier over een kilometertje Frankrijk binnen. Nou, dat is dan toch wel weer een kleine overwinning. Daar ben ik wel blij mee. Ik ga nu de grens over. Ik heb een hotelletje geboekt net na Bordeaux. Ik moet nog 3 kwartier rijden. De zon gaat bijna onder. Oh, niet zo haperen joh. Dus rustig. Kalm. Ik ben er bijna. Niet ouwe hoeren nu. Ik moet gewoon even laten weten wie de baas is. There is the river. La agua. Ah, melhor aqui. Wauw. Timing, hè? Oh. Ah, dat is voor aqui.
I know why. You speak English? Non. No. C'est le ventilateur. Ja, c'est pas hier. Ouais, j'ai compris. Non, je sais, j'ai compris, mais là, on va pas ouvrir. Non, chaud, on va rouler. Ja. Oké. Ajuda? Comment? Tirar este. Está queimado. Está agora a queimar. Ah, c'est là? No, ja. Tira este de aqui, não dá? Non, c'est là. C'est là et dedans? Ja, C'est ja. fondu? Ja. Cortar Yeah, tudo? yeah. C'est là, c'est collé avec, Yeah. avec la chaleur, Ja. avec le feu. Mhm. C'est collé carrément. Ça, capote. Ja. mort. Ça va chauffer carrément. É melhor tirar ali? Melhor tirar, hè? Senão. Melhor. Ouais, je sais pas, mais règle. Tá muito apertado. Ja. Tá muito preso. De hele fucking kabel is doorgefikt. Waardoor die ventilator nu aanging, waardoor die het water eruit gooit. We hebben nu even de polder afgehaald, de accupol. Nou, dit is wel echt even een dieptepunt, want de auto is dus even out of order. En ik ben ook even out of order, want heb ik een reservering bij het hotel gemaakt. Kom ik aan, kunnen ze de reservering niet vinden. Ze zeggen, ja, bel Expedia maar. Ja, Jesus. Nog een beetje proberen te zoeken, maar ik heb zoiets van, man, ik betaal wel gewoon nog een keer. Gelukkig was het een goedkoop hotel. Maar dan heb ik wel in ieder geval een eigen badkamer op mijn kamer gekregen, want dat is normaal niet bij dit hotel. Morgen maar verder kijken. Ik wil nu alleen maar slapen en bal natuurlijk een beetje. Goedemorgen. Het is nu iets van 8:30. Even ontbijten. Ik heb even de zaken onderzocht en iedereen even gevraagd van, goh, wat denk jij? Dus ik heb verschillende tips. De plantenspuit met water komt meerdere keren naar voren. Nou, de thermostaten uithalen. En ik moet even zorgen dat die ventilator geen contact meer maakt en dat die blijft branden. Zeg maar de draadjes blijven doorbranden. Dus dat ga ik zo meteen even allemaal aan beginnen. Eerst even een power ontbijt en dan aan de slag. Oké, dit is de lijst van de onderdelen die ik heb om het te fixen. Ik heb een paar tie wraps. Ik heb WD-40, plakband en mijn Leatherman. En handschoenen. Hoop dat het daar weer lukt. Dus eerst maar eens even die ontzettende kortsluiting hier. Zorgen dat het niet verder kan branden. Het ziet er echt zo naar uit, joh. Nou, ik denk, ik ga hem toch echt hiervoor afknippen. Dat als ik het hierna doe, dan kan ik nog even proberen om de stekker te redden. Oh. Mooie reddingspoging. Hij zit ook helemaal vast. Kan helemaal niet draaien. Dus hij is gewoon enorm aangelopen. En is de zekering er niet uitgesprongen of zo. Dan heeft hij dit gewoon helemaal doorgefikt. Dat het één draad langer afknippen dan de ander. Zodat ze überhaupt niet met elkaar in contact kunnen komen. Kijk, ongelijk afgeknipt. Zodat ze eigenlijk elkaar nooit kunnen raken. En even isoleren. Sorry, ik heb even 2 handen nodig. Oké, volgens mij zit de thermostaat. Dat is waar de koelvloeistofslang daar het blok in gaat. Dus als ik die ventilator nog gewoon weghaal, kan ik er wel beter bij. Met hoeveel schroeven zit het vast en krijg ik het met mijn Leatherman los? Twee bouten. Het zou wel lekker zijn als ik gewoon de goede maat had. Er zit ook een pakking tussen. Ik ga toch
nog even kijken. Ik weet dat dit drama wordt. Het ziet er namelijk ook verroest uit. Ik heb even in het hotel nog gevraagd, maar die hebben ook geen tools. Ik ga in ieder geval even de ventilator afhalen. Want ik heb allemaal goede hulplijnen, de Lada-app en andere vrienden die allemaal tips geven. Oh man. Ik heb die knijpkracht dus niet om de Leatherman bij elkaar te houden en te draaien. Ja, ik heb echt tools nodig als ik ook maar iets wil doen natuurlijk. Alleen met een Leathermantje. Mijn hotelletje is gewoon hier in een soort industriegebied. Dus ik heb hier verschillende mogelijkheden voor onderdelen. Een Fiat garage. Een Fiat atelier. Nou, daar ga ik wel eens even kletsen hoor. Dus even kijken wat die... misschien doen ze wel gewoon een nieuwe ventilator. Bij die autogarage konden ze me geen vloeibare pakking geven of iets. Maar heb ik wel een prachtig diagram gekregen. Dat ze vroegen, bedoel je dit? Ja, ik bedoel dat. Maar ze konden me niet verder helpen. Maar op zich wel eigenlijk, want ze hebben me nu naar een auto-onderdelenwinkel gestuurd. Ik ga toch even langs de bouwmarkt om even goedkope tools te checken. Ik heb al een uitbreiding van mijn toolset. Ja, je kan hem natuurlijk altijd vast te draaien. Ik heb het altijd dan op de kop hangen en dan heb ik altijd dat ik de verkeerde kant op denk. Ik probeerde net dus via de achterkant van de ventilator die buit los te draaien. Die daar. Maar dat ging niet, dus ik deed de andere kant. Maar nou merk ik ook dat die moer eigenlijk is. Die moer die zit gewoon vastgelast op dat stuk. Dus die zou ik sowieso niet los krijgen. Komt ie hoor. Helemaal vast. Kutding. Bush Mechanic. Deel 2. Ik heb hem al een beetje losgehaald, dus er valt al een beetje koelvloeistof uit. De schroefjes zijn eruit. Oh, ja. Ha, ik zie een thermostaat zitten. Fluor. Ik heb natuurlijk net nieuwe koelvloeistof gedaan. Het ziet er heel erg vast ingemetseld uit. Hoe krijg ik dat daaruit? Och man, als ik mijn Lada-app groepje toch niet had, jongen. Ik denk, ik kan er niet uit. Maar je moet hem indrukken en dan losdraaien. Daar komt hij. Ja, een open gat. Hier ook even die pakking uit. Zit ook in de schroefdraad. Ik weet één ding, ik haat vloeibare pakking. Gewoon omdat het zo goor is. Wel handig dat het en in het Frans, maar toch ook in het Nederlands staat. Ja, ik heb het wel eens gebruikt, maar verneuk ik mijn hele handschoenen. Het kan je van binnenuit helemaal verrotten. Verdacht van het veroorzaken van kanker. Je ne parle pas français. Ah d'accord. C'est bien, bon courage. La thermostat. C'est quoi le problème? La ventilator. Non. Parou. Si, tirei. E agora tirar la thermostat. Ja, tirei. Hein? Ah
E voor fria, para ficar fria. Ah, d'accord. Deze meneer heeft ook een Fiat. Maar dan een nieuwe. Vous Hein? C'est vous seul, vous allez bricoler? Ja, petit peu. Et le radiateur, c'est comment? Ici, Là, le radiateur. le ventilo, vous allez Ja. l'acheter? Oh nee, Vous allez l'acheter? Noah. Noah. Noir, Noah. Ne pas ici, un Yep. ventilateur. y a pas? Ne pas. La casse. Vous allez le trouver à la casse, ça. Et le vendre un peu moins cher. Et Ah. c'est- Ja, et c'est vous que vous allez démonter la pièce. si. Après, vous allez. Aber la ventilateur kan ook kapot. Tiré, kan ook kapot zijn. Ik moest naar Hollanda. On a jusqu'à la Hollande. Ouais, bah, bon courage, hein. Bon courage. Courage. Ouais, le courage, ouais. T'en as besoin. Merci. En nu die gore kut shit erop. Oké, dus als het erop zit, dan doe ik zo. En dan zo. Ja joh. Ja, nog een beetje dun. Dit ding nog even droog teppen. Oké. Godverdomme pakking aan mijn sleutel. Daarom heb ik zo'n hekel aan die vloeibare pakking. Het valt gewoon niet te regisseren. Het gaat overal aanzitten. Water erin. Hij is lekker aan het drinken. Als het maar niet meer onderuit loopt ergens. Er druppelt zoveel nu overal door de regen. Het regent pijpen stelen. Maar het dak lekt niet. Die ziet er hartstikke goed uit, dus je zit lekker droog binnen. So, yeah. Let's see how far I can go. Oei, oei. Zo. Hij bubbelt niet. Hij loopt steady. Geen kortsluiting hier. Niks wat eruit loopt. Het ene opgelost is, komt natuurlijk het volgende. Want mijn ruitenwissers doen het niet. En het regent nu. Dus de ene keer is het de warmte en nu is het weer de kou en dan is het weer de regen. En Ai. Ja joh. Gewoon wat zeker doen. Hij doet het. Als mijn rits van mijn jas weer naar de kloten. En gelukkig heb ik veel geduld. Maar het wordt wel op de proef gesteld. My god. Doe normaal. Oké, ik ga tot voor Parijs. Want ik wil 's nachts door Parijs rijden. Alhoewel, dat nu ook niet. Nou ja, goed. Ik zie wel. Ik weet niet hoe ver ik kom. Ja, op een koude motor moet je natuurlijk nu rijden. Maar ik ben weg. Ik ga rijden.
Jongens, jullie weten toch ook dat ik geen tijd heb om hier een uur stil te staan totdat ik de weg op mag. Kom op. Ik heb net besloten om van de snelweg af te gaan. Want ja, mensen, ik ben net voorbij Bordeaux. Mensen hebben haast. Zitten groot licht te geven en ik rij maar 75, 80. En ik vind de mensen niet zo chill. Ik denk ja, 75, 80 kan ik ook van de snelweg afrijden. Dan betaal ik en geen tol. En ja, dan heb ik ook iets meer rust. Want nu raakt iedereen gestrest om me heen. Kijk, veel leuker. De Lada Niva, of hoe heet die? De Fiat Panda in zijn natuurlijke habitat. Wel 2 keer zo lang over. Het is nu 7,5 uur nog tot mijn eindbestemming. Nu voelt het echt een beetje als vakantie, als een roadtrip. Alleen maar snelweg rijden, dat is ook echt geen reet aan. Ik ben blij. Dag 4, klaar voor vertrek. Broodje. Nog 13 uur tot de bestemming in Nederland. Ik ben 3 uur van Parijs. Let's go! Ik rij altijd onder de 80 en de temperatuur is altijd 0. En daarom doe ik gewoon voorzichtig. Gewoon rustig aan en ja, op naar huis. Hij loopt zo mooi laag, stationair. Ik soms echt denk hij is uit. Eindelijk weer even de riem af. Even lekker pauze houden. Even tanken. Maar het gaat hartstikke goed. Ja, ik echt helemaal gewoon super happy de peppy. Niks aan de hand. Gewoon lekker rijden. Gewoon kilometers maken. Ook al gaat het niet zo hard, dat is niet erg. En ja, ik ben wel content. Even ontspannen. Oh, een lekker bankje. Bij een lekker riviertje. Ah, lekker zonnetje. Leuk autootje.